ga je laten beginnen. Ja, oké. Het verhaal. Goedemorgen, letterlijk goedemorgen, want het is 10 uur, vandaar de koffie. Nog even afwachten. En deerlijk op kinderboerderij het Bokkenslot. In een van de vele gezellige ruimtes. Het idee is, twee verhalen. Ik heb ooit een keer een workshop gevolgd ook, Make Your Own Bathtub Gin. Okay. Ja, doe het zelf in je badkuip zo gezegd. En ChatGPT wist mij dat te bevestigen. Dat komt eigenlijk van de drooglegging in Amerika. Ja. Alcohol werd gestopt, of hoe moet ik het zeggen, verplicht gestopt. Volledig verboden. En dan begonnen de mensen thuis, en dan wel effectief denk ik in een ketel of een badkuip, dat weet ik niet, zelf te experimenteren, te destilleren, noem maar op. Zoals het moonshinen eigenlijk een beetje, maar dan gewoon thuis. Ja, denk het. En dan het tweede, we hebben ook een oud klasgenoot van een van mijn twee collega's, werkte in een grote brouwerij. En in die grote brouwerij spreken ze over de hobby, kleine artisanale brouwerijtjes als de badkuipbrouwers. En dus die verhalen vonden we eigenlijk wel vrij ludiek. Want wat moet je nog doen om origineel te proberen zijn? Niet simpel. Ja, het bierverhaal is in de coronaperiode zo wat begonnen. Na een jaar of 5, 6 in de garage te brouwen per 20 liter met een brouwmeester. Veel zelf gedegusteerd. Hebben we dan met heel wat recepten een keer bij kenners uit het vak langs geweest. Hebben we nummerke 31 eruit gepikt. En dan is de blond ontstaan. Een jaar of 3 geleden ondertussen al was die klaar voor verbruik. En dan hebben we ook een paar, hoe moet ik het zeggen, brouwerijen bezocht die ons konden helpen of wilden brouwen voor ons, want we hebben zelf geen installatie. Het is nog altijd een uit de hand gelopen hobby. En dan kwamen we bij de meester terecht, waar we nog altijd zitten. Hij is ondertussen ook verhuisd. En in het begin was dat natuurlijk een explosie. De eerste 1000 liter, dat was vrij vlug aan vrienden en familie verdeeld. De horeca zat toen nog, denk ik, zelfs een beetje in zak en as après corona. Hadden we eigenlijk al direct een kleine stokbreuk. En dan... is eigenlijk wat dat je zou wensen bijna, hè? Dat je het zo succesvol is. Wensen en ook af en toe niet wensen. Het geeft sorry. Maar we hebben daar eigenlijk op vele vlakken al veel bij geleerd. Dus dan onmiddellijk een tweede brouwsel. Dat was dan eigenlijk mei, juni. Dus dat was dan voor de zomer. En ça va. En dan in het begin... zoals denk ik vele collega's, want in mijn ogen zijn er geen concurrenten, omdat het voor ons ook een hobby is. Vele collega's rondgereden, met een doosje hier, 2 doosjes daar, bier van de maand, zoeken, naambekendheid, glazen, noem maar op. En na een jaar of 3 begint er zo stilletjes aan wel een beetje routine in te komen. Misschien eerst de biertjes, dan het jaar erop. Denk ik. En we dan ook voor de zomer gezegd, we gaan er een tweede nummerke. Dan is nummer 48 van de recepten uit de garage eruit gekomen. Nog wel gefine-tuned. En dan is de triple geboren. En die is iets toegankelijker. Misschien straks nog een keer de bieren iets meer ontleden. En dan hebben we, denk ik zelfs dat jaar ook gezegd, oké, een bruintje. Dan hebben we een assortiment, dat was tegen de winter, het klassieke verhaal. In de winter wordt er wel een keer meer een bruintje gedronken. Dan is daar ook, en dat is sowieso een kleiner segment, dat is denk ik ook algemeen geweten. En we willen nu bij die 3 blijven.
om ons wat meer op de markt te zetten. Het verhaal van, ik ben het programma vergeten, Kamal Karmach, Hoft en Doormaal. Ja, is daar ook wel gebleken dat je geen 15 bier moet hebben. Wat we wel al gedaan hebben, één limited edition van de Blond een keer op whisky bourbon vaten gelegd. Dan hadden we een beperkte oplage. Die is nu sedert 2 maanden denk ik ook unlimited of opgedronken. Dat was ook wel al meer voor de liefhebber. Dat is al wel iets toegankelijker. De triple is dan voor het brede publiek de meest toegankelijke. Nu zijn we nog iets aan het proberen, maar nog even afwachten. Iets met een triple ergens infused. Dat komt hopelijk wel goed. Dat zou hopelijk nu binnenkort moeten klaar zijn. We zien wel, maar we gaan geen voorlopig 4e bier in het assortiment nemen. Dat blijft echt jullie core range. Ja, dat maakt het ook niet gemakkelijker en ik denk ook, ik weet dat niet, het is ook niet omdat je er meer hebt, dat je meer verkoop hebt, want ze moeten toch keuzes maken, winkels en horeca en noem maar op. Dus ik doe dat eigenlijk met 2 broers, Frederik en Philippe Helijn, die van het bier maken iets minder kaas hadden gegeten. En Frederik is een beetje de IT'er en uiteraard ook proberen aan de man te brengen. En Philippe komt dan meer uit het financiële verhaal. Dus hij heeft dan ook, denk ik, het klassieke verhaal, een gigantische Excel om alles te proberen bij te houden. Tot op het flesje. Ja, en dan is dat ook niet vol te houden. We hebben nu een klein boekhoudprogrammaatje en noem maar op. Dus dat is eigenlijk met 3. 2 broers die wonen eigenlijk al van, denk ik bij de geboorte op 200 meter van mij. Frederik is ook van mijn jaar, in het lager altijd samen gezeten, 6 jaar. En dan was dat vroeger, werd er nog gespeeld op straat, met een knikker en een voetbal. En daar heel veel tijd samengesleten met al de gekende verhalen, een voetbaldoel maken, skaten, noem maar op, prutsen. En Philippe, de 2 jaar jongere broer, was dan eigenlijk ook basketter, en ik ook. Daar dan eigenlijk ergens meer met Philippe opgetrokken, terwijl dat ook met Frederik. Dus eigenlijk ken ik ze al, wat is dat, 42 jaar bij wijze van spreken. Hè. Ja. En dat loopt goed. En we zijn ook heel bewust, en dat gaat ook denk ik zo blijven, dat blijft een hobby voor ons. Omdat we ook merken dat er een heel ruim aanbod is. Chapeau aan iedereen die er ook zijn werk wel van maken. Wij doen ons werk nog te graag om er maar 4, 5 of halftijds voor te beginnen werken. En zo loopt dat wel. En eigenlijk waren wij vroeger al wel, moet ik zeggen, bierliefhebbers, maar meer het volume. Maar misschien moet ik nu even naar de overkant van de tafel kijken, dan hebben we via, maar ik ga het woord geven aan Tom. Sowieso, ik ben er inderdaad een klein beetje bij gekomen. In de zin van dat ik een Instagram pagina heb met wat volgers. Ja. Robbydog 14. Ja. Maar uiteindelijk, mijn kinderen zijn ook heel hun leven, hun jonge leven, naar de kinderboerderij gekomen, naar alle evenementen, verjaardagsfeestjes werden hier gehouden. En op een bepaald moment komt het Boer Willem bier op mijn radar en denk ik van, Boer Willem, dat zegt me like iets. Hè? Ik heb er nog van gehoord van die mens. En dan zie je dat van degelijk komt en dan gaat een bal gaan rollen en dan komen we elkaar een keer tegen op een bierfestival en dan begin je te praten. En ja, het Boer Willem verhaal, het Bokkenslot verhaal en ondertussen de Badkuipers brouwers. Dat is toch wel een deeltje geworden van mij. Uiteindelijk
zit al wel ergens in mijn hart, die 3 dingen. En eigenlijk maak ik daar dan handig gebruik van mijn volgers om eigenlijk wat extra promotie te maken voor de Badkuipbrouwers en voor de Boer Willem bieren. Dat komt eigenlijk in grotendeels op neer. Dus reken mij niet als de 4e man van de Badkuipbrouwers, maar ik zie mij eerder als een halve Badkuipbrouwer. Zo van een kinderbadje. Waarvoor nog altijd dank u wel, want je ook wel al connecties gelegd met u bijvoorbeeld. En eigenlijk, denk ik, heel de eerste keer is dat begonnen op het bierfestival van Harelbeke. Ja, klopt. Hij was te voet, wij moesten nog met een auto naar huis. Daar hebben we eigenlijk... Ja, dat is inderdaad en dan de eerste beetje bij contacten beetje. Ja, blijven contact hebben, of moet je zeggen. En dan groeit zoiets ja. tussen pot en pint Ja. waarschijnlijk. Ja, hoe dan ook. Inderdaad. Ja, ik zeg ja, we wonen ook inderdaad, ik woon ook in Harelbeek hier, net hiernaast, dus het is ideaal voor mij om daar een beetje in te helpen. Eigenlijk gebruik ik mijn Instagram pagina deels wel voor de Badkuipbrouwers te ondersteunen, maar uiteindelijk, ik ondersteun daar heel veel brouwerijen mee, denk ik. Het is niet exclusief voor de Badkuipbrouwers bedoeld, absoluut niet. Het gaat er mij vooral over in eerste instantie heel lekkere bieren leren ontdekken en ja, laten we zeggen van mijn hobby nog iets meer te kunnen uithalen. Maar uiteindelijk is het inderdaad geen exclusiviteit dat ik alles van de Badkuipbrouwers alleen maar post. Ik heb nog bevriende brouwerijen of brouwers, dus op dat vlak. Voilà. Maar sowieso, als ik een top 10 mag gaan zetten van het meest bevriende brouwerijen, dan staan de Badkuipbrouwers bovenaan. Heel vroeger, maar nu gaat er mij wel meerdere begrijpen, maar ook vele niet. Hadden wij met een vriendenkring Shakespeare, to beer or not to beer. En hadden wij een deerlijk die wel heel actief was qua jeugdbewegingen en fuiven. Hadden wij dan ook met Shakespeare een fuif gegeven. Absoluut eigenlijk niet voor winst te hebben. Maar heel veel reclame gemaakt in de tijd. En dan hadden wij meer dan verwacht over. Hey. En dan hebben wij ook toen al, ook aan de kinderboerderij, dat was denk ik toen in 1998, 99, dat was toen de 10.000, denk ik, Belgische franken ook geschonken aan de kinderboerderij. Waren we dan ook Peter of meter van wat dieren. Dan moet ik ook zeggen, na 5 jaar die fuif is dat dan een beetje stilgevallen. Ik denk dat toen vrouwen en of kinderen, iedereen gaat een beetje zijn weg. Dat is meer klassieke verhaal. Ja, en met dat bierke wouden we wel weer een lokaal verhaal. Niet zomaar, veel over nagedacht en dan kwamen we uiteindelijk toch wel uit bij de kinderboerderij. En daar hebben wij tot op heden, en ik hoop de kinderboerderij ook niet, nog geen seconde spijt van gehad. Om misschien dan ook de kinderboerderij nog een keer te vernoemen. Toffe kampen voor de jeugd, noem maar op, zorgboerderij, open kijkdagen in mei. Terrasje, de hoevenwinkel, waar je dan ook iets kunt drinken, lokaal frisdrank of lokaal bier. Oogstfeest in oktober, festival Bokal in augustus, met een heel gezellig, daar staan uiteraard niet de hele grote gigantische namen, let op, vorig jaar daar Oproer gezien, die nu wel een beetje aan het doorbreken is een groot woord, maar wel al wat bekender is. Dus wel altijd goede muziek, maar uiteraard niet de goede kleppers. Ik zou zeggen, volg ze op sociale media. Naast ons en RobbieDog14. En Post My Bier. Dus
En ik denk, en we hebben daar ook wel een keer na een jaar, toen in de tijd met een grote naam, een aantal bestuursleden gezegd van ja, zijn wij tevreden met de samenwerking? En wij zeker. En zij gaven toen ook aan van wel, dus Perfect, hè. gaan we dat zo Heel houden. Hè. symbiose. Ja, dat is wel een leuk verhaal. Als je deze video leuk vond, deel deze dan gerust met je vrienden, kennissen of familie. Abonneer je op dit kanaal, zodat je geen enkele video moet missen. De volledige interviews zijn ook steeds te beluisteren als podcast. Er is ook een Patreon-pagina om Post My Beer te helpen bij het maken van nieuwe video's en podcasts. En je kan natuurlijk ook altijd de website van Post My Beer bezoeken, om voor jezelf of als cadeau een ontdekkingsbox met leuke bieren te bestellen. Maar je kan op de website ook merchandise kopen. School en tot de volgende video!